afgelopen zomer ben ik bij je geweest. De evenementensector lag toen stil, ligt helaas voorlopig nog altijd stil. Maar jullie als Neptunus hebben niet stilgezeten en een van de resultaten is achter jou te zien. Ja, dat klopt, ja. Ja, we hebben inderdaad vanaf maart lag inderdaad alles stil wat de evenementenindustrie aangaat. Werd gewoon alles stilgelegd. En gelukkig hebben wij veel alternatieven gezocht. En we hebben dus inderdaad afgelopen november hebben we de opdracht gekregen om verschillende XL en L teststraten te bouwen door heel Nederland. En hier achter ons staat inderdaad de locatie in Maastricht. Ja, we hebben dat in 1,5 week hebben we dat neergezet. Dat was ook de voorwaarde dat het snel gebouwd moest worden en dus snel reageren. En, ja. Snel bouwen hebben jullie denk ik wel ervaring mee. Alleen de kennis van een teststraat natuurlijk niet. Dus hoe gaat het dan? Verschillende partijen samen, jullie qua het bouwen, andere partijen medisch wat nodig is van binnen en dan tot goede plannen samenkomen? Ja, goed, dat gaat dan in samenwerking met de GGD. En er zitten ook heel veel productiemanagers en productiebureaus die normaal actief zijn binnen de evenementenmarkt. Ja, die hebben net zoals wij nu ook niks te doen, want er zijn geen evenementen. Dus die runnen dit soort locaties. Dus dat is echt een unieke oplossing. Dus je kunt je personeel daar ook nog eigenlijk in kwijt dan? Ja, zeker. Is dit materiaal wat eigenlijk klaar lag voor evenementen en festivals of is dit speciaal gemaakt voor deze locaties? Nee, we hebben natuurlijk heel veel materiaal liggen en we hebben natuurlijk heel veel verschillende type structuren. En dit behoort eigenlijk tot de categorie van demontabele gebouwen. Deze blijft ook voor langere termijn staan. En dus dit komt gewoon van het schap. Ja. Okay. Ja, en demontabel bouwen, dat is eigenlijk de tweede tak waar jullie nu ook volop op hebben ingezet. Dat deden jullie al, maar door corona nu nog meer aandacht voor. Ja, nog meer, inderdaad, dat klopt. Ja, goed, wij zijn sowieso binnen Nederland al actief binnen het gebied van de demontabel bouwen. Ook al in het buitenland, maar nog niet zo actief. Dus we hebben nu weer mooie opdrachten. We hebben net een bedrijfskantine in Assen opgeleverd. We mogen voor Porsche dit jaar een bedrijfskantine gaan bouwen. We zijn in Engeland voor het Koninklijk Huis zijn wij ook een tijdelijke hal aan bouwen waar alle geschenken, dus koninklijke geschenken opgeslagen moeten worden, omdat ze dus Buckingham Palace gaan verbouwen. Verschillende sporthallen mogen we in Engeland, in Shrivenham en in Guildford mogen we dus 2 sporthallen gaan bouwen. En ja, weet je, dat zijn gewoon leuke projecten kijk, die hebben we normaal ook al, maar daar ligt nu wel echt wel de focus op, zolang als er geen evenementen zijn. Nee. Dus zeg maar, al onze evenementenjongens die storten zich nu ook tijdelijk even op dat gebied van demontabel bouwen. Ja. En op dat demontabel bouwen is misschien dadelijk nog wellicht nog meer vraag, omdat mensen, bedrijven voorzichtig zijn met investeren. En dat ze denken, dan gaan we voorlopig maar even een demontabel gebouw neerzetten voordat we de investering doen van een echt fysiek gebouw. Ja, dat kan inderdaad, dat is zeker zo. Ja. Dat is ook, goed, onze oplossing is daar eigenlijk perfect voor. Je kunt hem net zoals wat je hier achter ons ziet, je kunt hem zo groot, breed, hoog, laag, zeg het maar wat je wilt. Je kunt eigenlijk een stukje maatwerk kun je van ons krijgen. En ook voor de periode die je dus zelf kiest. Dus het kan een half jaar zijn, maar het kan ook voor 3 jaar zijn of voor 5 jaar zijn. En die flexibiliteit die is natuurlijk echt wel gewenst in deze tijd van de economie. En daarnaast blijven jullie toch nog stand-by staan, ook voor mocht de evenementensector kleinschalig terug opstarten? Nou, wij staan te popelen om de evenementenmarkt weer op te gaan. Want wij bouwen natuurlijk tenten voor zulke mooie evenementen. En ik denk, we staan met z'n allen te popelen en willen we weer heel graag naar evenementen toe. Dus ja, liever morgen dan overmorgen, maar het zal toch nog wel heel even gaan duren, ja. We hopen het met u mee. Ja, dankjewel. Veel succes. Dank je.